Bij vastelandvereniging De Pinmakers in Nieuwiert, daar werden de hoogheden altijd in november uitgeroepen. En daar is hem precies te zien op 26 november in de Pinhof jeugdprins Luc en jeugdprinses Jana, zeg ik het goed? Ja, dat wil wel goed zijn natuurlijk. Hè. En op dezelfde avond zijn ook prins Rick met zijn prinses Marloes uitgeroepen. Welkom allemaal in de studio. We hebben elkaar al ergens gezien. Ik heb ook al gefeliciteerd. Maar doe het bij deze keer nog een keer. Een dikke proficiat met haar prinsenschap. Laten we even bij jeugd 2 beginnen. Het moet toch heel fijn zijn dat je kunt zeggen dat je het prinsenpaar ziet. Zeker, is kei chic, dat we nu echt mogen zeggen. Ja, wie lang heb je stil moeten houden? Volgens mij voor de dikke mond weer voor de donderdag, voor de herfstvakantie was mij gevraagd. Ja. En kun je ons een beetje meepakken wie dat je gevraagd werd? Nou, bij mij was het eigenlijk, toen kwamen Peter en Rob en Linda, vrouw van Peter, kwamen bij ons toe. En ons papa en mam zijn de begeleiders van de junioren. En er stond op een kalender een vergadering junioren en jeugd. Dus ik dacht, dat was best normaal. Ze waren denk ik 5 minuten binnen en toen zag Rob tegen mij, ik heb een cadeautje voor dich. Dus ik maakte het cadeautje open, waren er 3 blikken tomatensop. Nou, het was eigenlijk begonnen bij ons pap toen hij prins was met prins Luc voor op eerder dag tomatensop. Waren er 3. Dus ik kon het eigenlijk niet geloven dat ik hier kon sueren. Ja, hartstikke schoon. En bij dich, ik ben natuurlijk ook op een heel schoon manier gevraagd. Ja, ze kwamen ook bij mij toe en ik lag met mijn pyjama op de bank. Met haar Alle kanten op. alle kanten op. En toen kwamen ze eerst vragen of de steekmix van vorig jaar nog pasje. En toen zat hij me een beetje krap. Dus toen vroegen ze of ik prinses van 2023. Ja, het gaat dus over een steek van vorig jaar. Ja, Dus dat is bij de rots. roodsoos. Ja, oké. Nou, dus die was ook wel aan de krappe kant. En toen kon die vraag of dat ze prinses moest worden. Ja. En wat denk je op zo'n moment? Ja, ik dacht wel, dat is wel chic. Alleen ik vond het ook wel spannend. Ja, maar dat is ook niet erg, hè? Nee. Dat mag, hè? Ik bedoel, dat is vooral spannend omdat je toch even stil moet houden. Het moment komt dan er natuurlijk aan dat je uitgeroepen wordt worden. Dus het zijn allemaal spannende dingen. Maar ik denk nou, in al die weken die we verder zijn, dat het heel gemakkelijk afgaat. Ja, dat is wel. Ja, nou, dus dat is al mooi metgenomen. Wie lang moeten we bij je terug? Op het moment dat ze zich zien komen vragen? De formele of de informele? Wat dat jij wilt, boek voor mij allebei. Ja, de informele die hier al denk ik terug naar de vasteloving van vorig jaar. En dan Dat is op met het een, niet. met een hoop zanik. Formeel is dat niks voor rug. Nou, ik weet wie dat kan gewoon op zijn avondje. En dan blijft je toch eigenlijk bij. En de formele vraag is, ik denk dat het juni is geweest van het afgelopen jaar. En toen viel me wel op dat de prinsenbegeleider, ik heb in het verleden nog eens iets in het openbaar bestuur gedaan. En er werd nog wel eens wat gevraagd over wie zit je het met een bestemmingsplan links of rechtsom. Dat hij de hele tijd afgesproken met me goed maken. Alleen ik kost niet. En toen kwamen we op den duur, ik denk dat het in het dinsdagavond is geweest of zo, ik kreeg een telefoontje van de vorst. En toen vielen de dingen wel op zijn plek. En toen heb ik ook niet heel lang meer naar over te denken. Nee. Nou, gaat je natuurlijk ook wel even overlag, denk ik, Toes. Wat was die reactie? Wie dat kwam vertellen? Ja, ik moest er wel een beetje mee lachen, maar ik ga er wel meteen wel zin in. En ik vind het, nou, dat Jana zei, ook wel een beetje spannend, zeg maar. Ook al ben ik al wat ooier, maar ja, wij er wel zoiets van, nou, daar gaan we samen iets schoons van maken. Ja, maar dik 60 moest je ermee lachen. Met welke reden? Ja, gewoon van, ik zoek er in eerste instantie niet gestoond, maar het was wel leuk en bijzonder om gevraagd te worden. Ja, maar nu sta je er en dan denk ik dat het toch even wel die ergens ziek is. Ja, zeker. Ja, ga je dit niet willen missen? Nee. Ja. Je werd ze allebei natuurlijk in november werden ze uitgeroepen. Dat is echt op het tijd. Wie voelt je het om zo vroeg uitgeroepen te worden? Ja, ik vind dat wel fijn, want als ze best laat wordt uitgeroepen, moest ze toch langer stil houden. En bijvoorbeeld Toes kon zich wel over kallen, maar als ik bijvoorbeeld die benoemen, dan moest ik me stil houden. Dus het was soms wel lastig, want ze bleven me vragen, best je. En dan zag ik nee, maar ik dacht ja. Ja, maar ik kan nog wel een klein beetje voorstellen dat je tegen opa en oma wilt zeggen dat je dat werd. Ja. Want die zullen natuurlijk hartstikke gruus op zich zijn. Dus, Ja, dus dat mogen we wel. En het voordeel denk ik ook is, en dan kun je misschien ook wel een beetje beamen, dat je zo vroeg uitgeroepen werd. Dan heb je heel even wat. Je hebt even een rustperiode en dan moet er weer volle bak tegenaan. Ja, dat klopt. Dat is inderdaad zo. Gaat je het moment en daar leef je naartoe.
Een overweldigende dag overigens. En dat is ook fantastisch dat dan op zo'n dag ook meteen dat de jeugd dat iedereen er is. En dan daarna de dag, de maandag, dan zit je thuis op een bank. En dan ga je dat helemaal herbeleven. En dat doe je die weken nou eigenlijk ook nog wel. Ik denk dat het voordeel en het nadeel is. Gaat je tijd om erin te landen, om erin te komen. En dan kun je nou goed voorbereid aan de slag, laat het zo zeggen. Ja, laten we even naar de dag van de uitroeping hergaan. Wie zoekt de vrucht eruit? Ja, was eigenlijk ik ga niks geslopen. Ik vond het kei spannend, maar ook kei ziek. En mijn zus moest handballen, zich naar de handbal geweest. Beetje afleiding. Toen kwam iedereen me vragen en ik kreeg, denk zeker 10 appjes. Veel succes met die uitroeping. En toen kwamen we eigenlijk door en toen moesten we naar de kelder. En toen eigenlijk werd dan altijd gevraagd wie hem denkt dat jeugdprinses en adjudant. Toen zag iedereen, ja, Luc werd jeugdprins, ja, dan werd prinses en Jens werd adjudant. En dan steeds ze voor zijn deur om naar boven te gaan. Ja, dan begint ze wel een beetje te trillen. Maar Het is gezonde spanning noemen ze dat. ja, Dat is niet erg. en op een gegeven moment steeds ze bij de juniors steeds achter zijn doek en toen komt ze eruit. En dan is voor mij die hele spanning is weg. En dan is het gewoon keiziek en volop genieten. Ja. Heb je die ervaring ook zo gehad, Janne? Ja, alleen ik ging in de ochtend ik met mijn zusje naar de buurt voor Sinterklaas. En ja, daarna moesten we naar de Binnenhof. Ik wou gewoon met mijn witte blouse. Omdat met de rot moest een witte blouse aan. Dus iedereen, ja, maar dan best het toch niet? En ik zo, nee, ik ben het niet. En toen kwamen we onder en toen vond ik het wel heel spannend. Alleen toen ik boven was, achter dat dookstong, toen dacht ik wel, nu heb ik echt energie. En toen sprong ik eruit en toen was eigenlijk al heel de spanning weg. Ja, valt je al de ene keer valt het van de af. Ja. Dat moet heel erg fijn zijn geweest. Dat snap ik heel goed. Wie was je bij met de spanning samen? Ja, we waren 's middags al in de zaal als dochter die dans bij de Pinkers. Die moest optreden en we zijn normaal altijd al. En ik stond met een kameraad van mij te buurten en die was wel aan het lachen. Oh, dan moeten we even rug zien, Rick, vanmiddag. En ik ben nog een beetje geblesseerd, dus ik loop nog eens iets met een mitella rond. Dus nou, Martijn, dat zie je wel, dat is aan mij niet besteed vandaag. En toen een beetje later, toen kwam het gezelschap eruit. En de adjudant van dat is ook nog een neefje van ons. Waardoor dat het toen al heel duidelijk was dat hij niet verrast hoefde te zien. Want ja, dat was eigenlijk van Jens. Nou, hartstikke leuk. En in de tussentijd gingen we toch stilletjes aan naar Onger toe. En voor mezelf was eigenlijk, ik denk die laatste 15 seconden, dat de spanning een beetje opbouwde. En daarvoor heb ik toch eigenlijk geen last van gehad. Onger in een kelder, fijn, met een vriendje, met een familie, gezellig. Was prima, dat was fijn. Dus jij hebt in ieder geval goed ervaren. Heb je zich wel spanning gehad? Of? Ik vond het in de zaal wel heel lastig als mensen het zich dan vroegen. Maar eigenlijk in de kelder was het gewoon rustig. En dacht ik, oh ja, iedereen, familie, vrienden worden er. Dus je wordt je op gemaakt. En ja, het was eigenlijk de laatste seconde. En toen kwam er een gezonde spanning. Maar ja, eigenlijk mag ik zeggen dat ik voor mij onder heel ontspannen in ben gegaan. Ja, maar dat is even ook heel fijn natuurlijk. Hè? Dus ja, zeker weten. Dus ook voor iedereen angst. De ene is heel erg gespannen voor. En kun je bij de eerste speech zeg maar niet uit zijn woord. Dat is voor iedereen angst natuurlijk. Gaat je ook wel, ja, omdat je natuurlijk al zo vroeg uitgeroepen werd. Hij al een aantal activiteiten toch, hoe dat je hergooit. Wat heb je zo al gedaan in dit tijd? We zijn naar een aantal recepties geweest. Onze eigen receptie hebben we gehad. We hebben de receptie van Rick gehad. Het jeugdprinstreffen hebben we gehad. En ja, dit weekend zijn er weer. Ja, we hebben bonte oventje hebben we al gehad. Dit weekend zijn er weer bonte oventje. En volgens mij een surprise party. In ieder geval van alles. Ja, en er komt natuurlijk ook nog een hele hoop aan wat je moest gaan doen. Dus daar zul je ook wel naar uitkijken, denk ik. Zeker. Ja. Nou, heb je een activiteit dat ze nog heel erg naar uitkijkt die eraan gaat komen? Ja, eigenlijk wel de optocht, maar dat is dan ook wel binnen het eentje. Ja. Maar daar kijken we nu nog niet, hè. Nee, we moesten nog niet aan denken. Nou. Dus dat duurt precies. helaas wel bij, daar kennen we niet onder uit. Maar dat is natuurlijk wel een goed moment. Want toch stoor je, ik bedoel, je stoort sowieso in het middelpunt, maar
Dan heb je zeker aanzicht. Ja. Dus dat is wel zeker heel erg ziek. Wat heb je tot nu toe het allerschoonste gevonden? Het allerschoonste. Eigenlijk is alles is het allerschoonste. Maar er zijn wel heel veel dingen die... Ik denk dat die lang bijgebleven. Het moment dat we de wechtertjes bij ons verteld hebben. Dat we voorop mochten gaan. Dat vond ik een heel schoon moment. Wanneer heb je dat gedaan? De nacht ervoor. De nacht ervoor. Ja. Want we kennen ons dochter een beetje. Die giet dan helemaal aan. En de kleinste van ons, dat Menke, we hebben er 2. Jongske en een meisje. Die is dan helemaal euforisch. We hebben dat de avond ervoor gedaan. Zodat we in ieder geval er een beetje naartoe kosten werken. Ze hebben ook een eigen pakje aan. Ze hebben een steekje op. Hebben ze laten zien. Die haal je er helemaal zin in. Ja. Dus ja, dat is toevallig is dat heel goed gegaan. Maar dat soort momenten die zijn schoon. Maar ik kan me gewoon nog heel scherp herinneren op de jeugdprinsreceptie. Dat de jeugdprins, de grote jeugdprins, mij in de Polonaise meeneemt. En hij dan zegt van nee, kameraad, dit is uw receptie, dit is uw feest. Dan steeds een snoetje van zijn menkes dan is er een dagje brood. Ja, maar dat doet veel, hè? Dat zijn de momenten. Ja, toch hier dan. Ja, zeker. En je gaat nog veel meer van die onvergetelijke momenten meemaken. Dat weet ik Absoluut. 100% zeker. Laten we het even over allebei je medailles hebben. Gaat je schoenkuffertjes op tafel liggen, hoe dat de medaille opstiert. Luc en Jana, vertel eens precies wat je voor een medaille hebt. Bij mij, ze vroegen wat not op die medaille. Ik zag een voetbal, een Mervelia pakje en een tomatensop. En die tomatensop, ja, die mogen dus echt niet ontbreken. Nee, dat mocht, ik zag als eerste tomatensop mocht erop. En ik ben zelf keeper bij Mervelia, dus de voetbal en het pakje mosterd op. Ja, en wat moest er voor dich op, Jana? Ja, voor mij wel een bokshandschoen, omdat ik heel fanatiek boks. En een garde, omdat ik in mijn vrije tijd ook gauw heel graag bakken. Nou, kijk aan. En zo komt het allemaal schoon samen en dan hebben we uiteindelijk de orde van... Het feesten belken. Nou, kijk aan. Dan gaan we een kuffertje wieter en dan komen we bij de medaille van u uit Rick en Marloes. Kun je eens vertellen wat er allemaal in terugkomt? Want ik zie er een hele hoop schoon elementen in terugkomen. Ja, wat zie je daarin terug, Rob? Dat hebben, om daarmee te beginnen, hebben we de orde van het Rood Brummerke. En dat Rood Brummerke, dat is metaforisch eigenlijk het Brummerke wat mij in ieder geval door meneer leven heeft geleid. Vroeger als klein manneke, een rood fietsje. Hoe dat je op rondgooit met een grote helm alsof het een motor is. Later weer je puber, een opgevuurd Brummerke. Dat was toevallig ook niet groot. En nu ben ik alweer 42. Nu rijd ik motor. En metaforisch gezien, het is nog steeds een rooie, ook dat nog metaforisch gezien. Je tels eigenlijk gebracht tot nu. Er stond 2 pupjes op. Die kun je uit tweeledig zien. Ik heb Marloes uit mij uitgenomen op dat rode Brummerke. Dat is eigenlijk het prille begin van onze relatie. Maar het zijn ook meteen Pien en Mies, mijn zoonke en mijn dochterke, die we eigenlijk overal in meenemen. Dan hebben we het logo van het kinderdagverblijf, dat van Marloes. Hummelhoeven, dat staat centraal in het midden. Daar wonen we ook bij. Daar kennen we niet meer. En dat bepaalt toch wel voor een groot gedeelte ons dagelijkse ritme. Je ziet er nog een ooi klok op. Ik heb een tik in de sfeer te blijven voor ooi horloges, klokken, allemaal dat soort zaken. Hij wil wat te doen met de jaarwisseling. Wat bleef? Hij wil wat te doen met de jaarwisseling. Dat is waar, dat klopt. Leuk Dat is nog een dag nog genieten, absoluut. Ik moet net zeggen. Nou, wat zie je dan nog meer op? Een paar gimpen en een grote box. Want we zijn alweer in de 40, maar vanaf jongs af aan gewoon wij heel graag naar een festivalletje, een dancefestival met mijn kamerui. En natuurlijk, wat niet kan ontbreken, prominent, dat bordje van Schoor. We wonen op Schoor en heel vroeger werd er nog wel eens geroepen, Schoor, Roeven en Kraan stond altijd achteraan. Nou, wie schoon is er sta je dan nou dat kun je doorbreken en Schoor voorop kunt zetten. Ja. Dus dat is eigenlijk wat je op ons onderscheiding ziet. Ja, nou ja, dat zit er hartstikke chic uit. En dat is ook wel weer even een keer wat anders. En nee, dat zegt van het zit altijd een beetje naar achterop en nu lekker op de voorgrond. Nou, dat gaat goed komen door in Nieuweert. Daar ben ik niks bang voor. Ik heb er al op een paar momentjes gezien, daar maak ik er een feestje van. Ik kon nog een hele goede vastelovend tenminste. Maar voordat je hier weggooit, ja, wil ik eigenlijk allebei wel vragen om even toch het devies te doen. Want dat mag ook zeker niet ontbreken bij het prinsenschap. En dan moet jij toch mee beginnen. Ja, en ik zei het al tegen Jana en tegen Luc, want daar is wat weer er een beetje in hoor. Dat devies van ons, dat staat centraal voor het samenzijn.
Dus we gaan dat niet met z'n tweeën doen. We gaan dat met z'n veren doen. Lodje gewoon. Dat durf je toch wel of niet? Kon je maar een beetje wat dichterbij staan. Pak je microfoon er maar eens bij. Moeten we aftellen of kennen we dat zo? Ja? Viert het leven, viert het samen, viert vastelovend, nee wiert, af! Nou, kijk, teamwork. Dat ook. Hartstikke goed. Moeten ze nu ook bij jeugd meedoen? Zie jij kijken hoe dan? En lukt het weer aan u over, hè? Ja. Lodje muren. Alle sport krijgen deze dag in de kast. We bieden ons in de vastelovend vast. Alaf!